De Bemelerberg in Bemelen is heel bijzonder. Maar om deze berg bijzonder te laten blijven is beheer heel erg belangrijk. Dat zijn heel veel B's. Even over de B van bijzonder, Arjan. Hoe bijzonder is deze Bemelerberg? Nou, de Bemelerberg die is zo interessant omdat er heel veel verschillende dieren en planten voorkomen. En dat komt omdat er op de helling heel veel verschillende bodemtypes aan de oppervlakte komen. Verschillende lagen? Verschillende lagen. Aan de bovenkant hebben we zand. We hebben een kalklage. En daaronder zit een mengelmoes van zand, kalk en andere bodemsoorten die naar beneden zijn gerold. Ja. En iedere bodemlaag heeft zijn eigen kwaliteiten. Ja. En dat maakt het ontzettend interessant en bijzonder. Bijzonder ook het beheer. Nou ja, het beheer is ook een uitdaging, want het is een steile helling. En met behulp van allerlei middelen, dieren en mensen, proberen we het gras altijd in stand te houden. Ja, kijk, en dit is nou de reden dat het Limburgs landschap dit gebied in beheer heeft gekregen. Wat is de reden? Deze rots, daar staat een plant op, daar is maar 1 exemplaar van in Nederland. En in 1942 maakte men zich daar al druk over. Welk plantje is dat? Dat is de bergamander. En die plant die staat er al meer dan 100 jaar. Dat weten we gewoon uit de oude boeken. En waarom is hij zo bijzonder dan? Nou, het is een plant die staat alleen maar op rotsen. En waar hebben we in Nederland nou rotsen? Dat komt bijna niet voor. Bijzonder, hè? Ja, dat is heel bijzonder. Maar ja, dat is nog veel meer bijzonder dan de Bemelerberg. Dit is nog steeds het kalkgedeelte, zeg maar. Ja. En dat zie je dus aan de plantjes en de bloemetjes. Ja, nou, je kan er staan hier bepaalde plantensoorten en die kunnen eigenlijk alleen maar op kalk groeien. Sommige bloeien niet meer, maar zijn heel talrijk. Dit is de kleine pimpernel. Ja. 2 maanden geleden staan hier 1 miljoen. Die staan allemaal te bloeien met rode bloemetjes. Je ziet er ook kattendoorn. Let maar op die stekels en die paarse bloemetjes. We hebben hier slangenkruid. En zo kan ik nog even doorgaan. Ja. En die zijn allemaal hier, maar die vinden we niet meer daarboven. Nee, op een bepaald moment dan gaat de kalk verdwijnt. Je ziet ook de kalkrotzagen, die verdwijnt ook de grond in. En daarboven hebben we zand. Dus er is een enorm contrast in de plantenwereld. Kijk, dat is nou leuk. Hier zien we opeens struikhei. Ja. En dat verwacht je toch eigenlijk niet op een helling in Zuid-Limburg. Hè? Dat denk je, Noord-Limburg, mooie paarse heidevelden. Maar we zitten hier op de Bemelerberg. En waarom staat hier dan struikhei, wel? Ja? die houdt van zand. Oké. Struikhei kan niet groeien op kalk. En daardoor weet je dus al dat er heel veel variatie in de bodem moet zitten. Want als je deze plant vindt, ja, dan zit je natuurlijk op zandige grond. Ik zei al, het is heel soortenrijk. Een hele interessante soort is ook betonie. Dat is deze die hier staat. En ik zie hier nog vlakbij een andere staan. Ja? Dat is blauwe knoop. En dat is een soort die bloeit heel laat in het jaar. Altijd in augustus, september. Ja. Nou, en die vinden wij eigenlijk bijna extra belangrijk. Want hier staat er maar 1. Maar we hebben ook plekken met grotere groepen. En daar zijn vlinders gek op. Want in september bloeit er bijna niks meer. Ja. En die wel. Dat maakt ook de Bemelerberg zo uniek. Variatie. Omdat hier dus die zand zit. Ja, omdat dat zand hier zit. Ja, wij noemen dit hei-schraal grasland. Oké. Met de vakterm. Nou ja, hei. En schraal betekent dat de bodem normaal gesproken voedselarm is.